Wil je parkering met mij, Sarah? Oh, ja, natuurlijk, Dennis. Is het niet lief? Oh, je moet ook bijna huilen. Oh, Tommy, weet je zeker dat mijn pak goed genoeg is? Jazeker, Dennis, jazeker. Oh, kind, ik ben blij dat je erbij kon zijn, oké? Het is een spannende dag vandaag. Ja, geen probleem. Ik heb nog een vraag. Wat voor vraag heb je? Nou, heb jij je plukjaar goed gekant, Dennis, dat ene plukjaar van jou? Hoe bedoel je dat ene plukjaar? Inderdaad, laat me niet even kammen, Dennis. Oké, Tommy, dat is voor mijn pak, oké? Maar luister, kind, waar is jouw pak? Anders zit geen pak in jouw maat. Nee, die hadden ze helaas niet, Dennis. Alles was te groot. Anders zag ik niks meer in dat pak, oké? Maakt niet uit, jongens. Vandaag is de grote dag, oké? De belangrijkste dag uit mijn hele leven. Inderdaad, namelijk dat dit Sarah wordt en ik de pak, Dennis. Dennis, jullie gaan toch niet zoenen? Zeker wel, want aan het einde natuurlijk zegt de trouwambtenaar, je mag de bruid kussen. Inderdaad. Wat vies. Dan moet je maar even je handen voor je ogen doen, kind. Tommy, mijn leven wordt echt perfect op deze manier. Eerst natuurlijk ik ben zo blij voor je, Dennis. Ja, ik ben ook blij voor jou, Dennis. Lange tijd geleden. Inderdaad. Onze kinderwens wat was uitgekomen. Gewoon mijn kleine baby. Hij wordt toch zo groot, Tommy. Dan heb je eindelijk een fiancé, Dennis. Oh, die kleine baby, Dennis. Wat vind je ervan? Hij is net zo klein als jij. Ja, nou, misschien nog wel ietsje groter eigenlijk. Ja, je bent echt heel erg klein, kind. Ja, mijn kind groeit wel echt mega snel. Maar baby Dennis is echt een schatje. En dat zul je straks ook wel zien, oké? Ik ben benieuwd, hoor, Dennis. Jongens, Tommy, denk je dat ik het kan en zo? Ik mag echt niet falen, oké? Kan? Denk je dat je het kan? Nee, dat ik het kan, Tommy. Kan, hè? Ik bedoel met mijn speech en al wat je voor me dat je het kan. Ja, zeker, Dennis. Jij kan het. Oké, door de zenuwen. Luister, kind. Ik plas niet in mijn broek. Hoop ik tenminste, oké? Het belangrijkste, Tommy, waar we op hebben geoefend is dat ik niet flauw val. Vooral niet tijdens het stuk. Dat moet niet goed zijn, hè? Precies. Jongens, wat is dat eigenlijk voor regel? Dat de jongens bij de jongens moeten zijn en de meiden bij de meiden nu. Ik wil gewoon zien hoe Sarah eruit ziet. Ik ben heel erg benieuwd in de bruidsjurk. Ja, inderdaad. Tommy, ik heb het de kijkers nog niet laten zien, maar denk je dat mijn pak goed genoeg is? Ik bedoel, dit is wel echt een bruiloftspak, toch, zoals jij zei? Oh, ja, zeker. Dat is echt een perfect pak, Dennis. Jullie zien er ook goed uit. Trouwens, Tommy, wie is dit eigenlijk? Hij lijkt namelijk vannacht veel op jou. En dat vind ik eigenlijk wel een beetje eng. Nou, Dennis, dat kan kloppen, want dit is mijn neef. Dit is Tom. Tom? Dag Tom. Ik ben Dennis, de beste vriend van Tommy. Aangenaam, ik ben Tom. Oké, Tommy, waarom lijkt hij zo veel op hem, kind? Ja, dat snap ik eigenlijk ook niet, maar, Dennis. Maar Tommy, je zei dat jouw neef dadelijk natuurlijk mijn bruid kan brengen in een limousine. Inderdaad, jazeker. Ja. Want hij is natuurlijk Tom, hè? Een Tom, en die weet de weg. Leuk, Tommy. Leuk, grap, maar... Ja, toch. Weten jullie zeker dat ik er klaar voor ben? Ja, zeker weten, Dennis. Ja, zeker, Dennis. Nog een hele belangrijke vraag, oké? Ja, Sam die... Hebben ze daar ook patatjes? Wat maakt dat nou weer uit, oké? Sam die als koekjes bakken met zijn oma, Dennis. Nou ja, jongens, ik ben er klaar voor. Ik ben eigenlijk wel benieuwd hoe het bij de meiden zou zijn. Oh, meiden, ik ben zo zenuwachtig. Sarah gaat trouwen. Zie ik er een beetje oké uit? Ja, je ziet er super mooi uit. Het is mega leuk. Maak je geen zorgen. En je make-up staat ook echt beelden. Ja, en haar en die bloemetjes. Ja, zeker. Jij gaat dit mooi vinden? Ja, dat moet wel. Dankjewel. Ik ben zo blij dat jullie erbij zijn. Natuurlijk. En ik kan echt niet wachten om hem te zien en eindelijk trouwen. Dat is echt een droom. Ja, dat is mega leuk. De speech? Hadden jullie een speech? Zeker. Ik heb me voorbereid voor jou. Oh, ik ben heel benieuwd. Nou, ik weet nog wel dat hij mijn verkering vroeg mij. Toen was ik zo blij. En toen baby Dennis natuurlijk. Ja, mega leuk. Ja, lief allemaal. Ja, maar ben je er wel klaar voor? Ik bedoel, je zit wel voor eeuwig en altijd aan iemand vast, hè? Ja, maar ik zou niks anders willen. Nee, oké. Het is wel Dennis is onze beste vriend. Ja, dat klopt. Hij zou je nooit kwaad doen. Ik wil voor altijd bij hem blijven. Ja, dat is echt wel goed. Is het al bijna tijd, maar ik kan echt niet wachten. Ik denk het wel. Misschien moeten we nog de laatste puntjes op de i zetten. Ja, goed idee. Oh, Tommy, denk je dat alles goed is? Oh, Dennis, ik ben er een beetje klaar voor. Oh, het komt nu wel aardig. Ik denk het wel, hoor. Ik bedoel, ik heb alles zo mooi mogelijk proberen te regelen, Tommy. Met een bord daar, met bruiloft, Sarah en Dennis. Wow, en hier het ziet er natuurlijk echt prachtig uit, Dennis. Alle decoratie. Je hebt echt goed voorbereid. Vind je dat echt?
echt, ik hoop het, Tommy. Ik hoop het, oké? Ik weet zeker dat Sarah het ook mega leuk vindt. Ik hoop het maar. Ik wil zo graag met haar trouwen, Tommy. Ik ben zo verliefd op haar. Vandaag is de dag, Dennis. Dat was natuurlijk al een lange tijd geleden. Maar nu is het wel heel erg officieel als je gaat trouwen en elkaar een ring gaat geven. Inderdaad, dan is het echt officieel. Dan ben je voor altijd samen, Tommy. Voor altijd. Zullen jullie echt gewoon verbonden met elkaar? Ik denk dat ik met Sarah wel voor altijd samen wil zijn. Nou ja, volgens mij hoor ik zo aankomen. Ik vind het spannend. Ik vind het spannend. Kom op, Dennis. Zet hem op. Zet hem op. Ik heb haar nog niet gezien. Ik heb haar nog niet gezien. Hoi, Dennis. Sarah? Hoi, Sarah. Hoi, Zoe. Hoi, Anna. Hoi. Hoi, Dennis. Wow, Sarah. Wat zie je er prachtig uit. Oh, lief. Jij ook. Zoe en Anna daarmee geholpen? Jazeker. Ja, zeker. Dankjewel, Sarah. Ik heb mijn best gedaan om er zo mooi uit te zien. Jullie zien er beide echt mega leuk uit. Maar je ziet er wel bijna mooi uit. Ik ben wel blij dat oma even tijdelijk op baby Dennis komt passen op onze baby natuurlijk. Want het is wel een hele lange dag trouwen. Zoe, Anna, ik wil jullie sowieso bedanken voor het regelen van alles en dat ja, soort dingen. Ja, natuurlijk. Geen probleem. Dat jullie Sarah hebben geholpen. Dit wordt de beste bruiloft in mijn leven, groot. Ja, zeker. Sarah, je ziet er echt prachtig uit, oké? Moeten wij nog bruilen? Oké, jongens, laten we snel naar binnen gaan, oké? De trouwambtenaar zit op ons te wachten. Laten we gaan. Sarah, laten wij als laatste lopen, oké? Met z'n tweeën. Oh, ik kon het niet geloven. Ik ben zo blij met jou, Sarah. Ik heb er zo naar uitgekeken. Ik ook met jou, Dennis. Ik vind de decoratie. Ik heb echt mijn best gedaan. Zeker, het is echt prachtig. Laten we gaan. We zijn er. Daar zal je bruidspaar hebben. Neem plaats. Waar moet ik staan, meneer de trouwambtenaar? U kan eerst staan, meneer. Nou, mag ik nog een speech doen als eerste? Dat zou ik wel fijn vinden. Ja, zeker weten. Heb je de microfoon nodig? Doe maar inderdaad. Oké, hier heb je de microfoon. Hoort iedereen mij? Test 1, 2, 3. Luid en duidelijk. Oh, jazeker. Ten eerste wil ik jullie allemaal van harte welkom op onze bruiloft. De bruiloft van Sarah en mij, oftewel Sarah en Dennis natuurlijk. Ik vind het fijn om dit mooie nieuws te mogen delen met voornamelijk vrienden. Mijn beste vrienden, om het maar zo te zeggen. Helaas konden er ook een paar vrienden niet bij zijn. Onder andere Sam, die was helaas druk, maar dat maakt niet uit. We zijn alsnog goede vrienden, maar ik wil jullie bedanken voor alle steun en vriendschap en het helpen met de bruiloft en het regelen. Jullie zijn de beste vrienden die ik ooit kon wensen, jongens. Prachtig. Ik hoop dat jullie gaan genieten van deze bruiloft. Sorry, het wordt een beetje te veel. Jazeker. Ik ga heel erg genieten. Oké. Veel succes. Nou, Dennis. Dank je, Tommy. Oké, nu komt even mijn speech, oké? Ja. Als ambtenaar van de burgerlijke stand van de gemeente Broekhaven, verklaar ik dat Sarah en Dennis vanaf dit moment door de echte aan elkaar zijn verbonden. En op dat moment zijn jullie dus officieel getrouwd. Oh, Dennis. Ja, en Sarah, gaan jullie akkoord? Sarah, jij mag akkoord. Prachtig dit. Oké, meneer de trouwambtenaar. Ik ga akkoord. Ik zeg ja, oké? Ja, ik wil trouwen. Ik ook, ik zou niks lievers willen. Ik heb nog een speech voorbereid, oké? Kan ik die even opnoemen? Vertel maar, ja, zeker weten. Echt waar? Jazeker. Lieve Sarah, ik kan me de dag nog herinneren dat ik jou voor het eerst zag. Die leuke glimlach, die stralende ogen. En ik wist meteen, ja, dit is de persoon waarmee ik later wil trouwen. Ik kan me nog de dag herinneren dat ik jouw verkering vroeg. Hier en daar met wat zenuwen, maar met voornamelijk gezonde spanning. Het was een belangrijk moment, maar ook een spannend moment. En daarvoor had ik hier en daar wel een setje nodig in de rug, maar uiteindelijk is het me gelukt. Jouw verkering vragen. Een tijdje later hadden we natuurlijk een hele bijzondere kinderwens samen, om natuurlijk een kindje te krijgen. En dat is onze gelukkige babyzoon, baby Dennis geworden natuurlijk. Oh, sorry, ik mag even een truitje wegbrengen, hoor. Ik ben zo blij dat ik de dag van vandaag nog steeds met jou samen ben. En we zijn zo gelukkig. Nooit ruzie, altijd gezellig, altijd leuke grapjes. En vandaag is de dag dat we eindelijk gaan trouwen, Sarah. En dat we voor altijd de rest van ons leven samen kunnen zijn. En ik zal het met niemand minder willen dan met jou. Oh, Dennis, dat is zo lief. Ik moet ook bijna huilen. Ik hou van jou, Sarah. Dat was mijn speech. Ik hou ook van jou. Wat enig. Dat zijn waarde zulke mooie woorden, Dennis. Dank je, Sarah. Dank je. Okay. Nou. Heb jij nog iets te vertellen? Ja, ik heb ook een kleine speech. Wacht even, een blaadje pakken, hoor. Ja, dat is goed. Oké, nou, lieve Dennis. Hier staat...
staan we dan op onze bruiloft. En dit is iets waar ik al zo, zo lang naar uitkeek. En ik vond je al zo lang leuk. En toen je me eindelijk verkering vroeg, wist ik echt niet wat me overkwam. En je maakt me elke dag zo vrolijk. En ik word zo blij van jou. En ik zou nooit en nooit zonder je willen. Ik hou ook van jou, Dennis. Heel veel. Oh jongens, dat is toch mooi gezegd, toch Tommy? Zo is zo. Ja, Dennis. Ik lach geweldig. Het is echt niet ik die een traantje liet, toch? Ja, volgens mij is ik daar een traantje liet. Kan ik wel huilen? Nee hoor. Oh Tommy, kom hier. Kom hier even een knuffel. Dennis, kom hier, dikke knuffel. Oh, sorry, Tommy, dat was in je vraag. Nee dan, Tommy. Sorry, Tommy, ik ga gewoon voor nu mag het, voor nu mag het. Ja, ik heb op dit moment geen zakdoekje bij de hand, helaas. Maak het uit, traumtenaar, zeg het maar. Zijn we aan elkaar verbonden? Zijn we officieel samen? Zijn officieel aan elkaar verbonden. Mag ik de bruid kussen? Jij mag zeker de bruid kussen, Dennis. Oké. Oké, Sarah, ik ben er klaar voor. Dit keer zonder flauw te vallen, oké? Zeg het maar, traumtenaar. Nou, bij deze mogen jullie nu de bruid kussen. Dan kom ik mijn ogen dicht. Wow, we zijn gewoon samen en de ring en dat soort dingen. Dat moet later allemaal op het gemeentehuis. Zeker, moet jullie inderdaad naar het gemeentehuis gaan. Bijna officieel, Sarah. De burgemeester zou jullie helpen daarmee. Ja, want ze zijn bijna officieel, toch? Alleen nog wat papierwerk hier en daar en dan is het zover, toch? Ja, oh, ja zeker weten. Daar hebben jullie gelijk Sarah, in. Ik zou nooit van jou willen scheiden, oké? Ik ook niet. Het is echt de mooiste dag uit mijn leven. Oh, jongens. Bedankt allemaal, oké? Gefeliciteerd. Oh, dankjewel, Tommy. Zonder jou was het nooit gelukt, oké? Mijn beste vriend aan mijn zijde vanaf dag 1. Zoe, jou als beste vriendin natuurlijk. Al ja, die tips natuurlijk. En trucjes. Anna, jou natuurlijk. Al je liefdadigheid. En dat je ja, door tuurlijk. Dat ze verliefd op me was. Nog bedankt voor ja, geen probleem. Dat wist ik niet. En ja, Tom, jij bent voor de eerste keer hier. Maar leuk dat je erbij bent, neef van Tommy. Een trouwambtenaar. Dankjewel voor alles, dankjewel. Ja, geen probleem, geen probleem. Het was een eer om dit te mogen doen, oké? Ja, je bent wel echt mega duur, dat wel. Want ja. 50.000 Robux, jeetje meneetje. Kan je misschien wel wat korting geven, hoor. Nou, Sarah, laten we gaan naar het gemeentehuis, oké? Ik kan niet wachten. Doei, succes. Doei. Ik kan het gewoon niet geloven, Sarah. Nu kan ik officieel zeggen. Ik ook zeggen, niet, Dennis. In plaats van dat je mijn vriendin bent, ben je gewoon mijn vrouw. Ja, en mijn man. Laten we instappen. Morgen, welkom, familie Dennis. Dank u wat wel, vind dank ik het een eer om jullie hier te ontvangen? Ja, een eer om hier te zijn, toch, lieve schat? Ja, zeker. Bedoel, dus jullie willen het officieel maken? Ja, officieel. Ja, heel graag. Officieel zelfs. Ik bedoel, kijk ons nou. Zien we er niet uit als een gelukkig stel? Jullie zien er echt uit als een prachtig stel. Oh, we zijn zo dank gelukkig je wel, burgemeester. Samen, toch, lieverd? Oh, ja, zeker, schat. Wat leuk weer om een stel aan elkaar te verbinden. Ik vind het echt... Echt een eer. Ja, een extra koppel weer in broek even, hè, meneer de burgemeester. Inderdaad. Ik heb er een aantal papieren voor jullie. Die moeten jullie ondertekenen. Ja, duidelijk. Oké. Okay. Ja, dat kunnen we nog wel doen. Weet je wat? Ik heb het allemaal wel gelezen. Ik zit overal een krabbel. Jij ook toch, lieverd? Ja. Och, wat goed. Dat we voor altijd samen moeten zijn, toch? En alles met elkaar moeten delen. Inderdaad, inderdaad. Precies dat. Nou, dat is wat ik het liefste wil, hoor. Ik wil ook niks minder dan dat, lieve schat. En ik moet ook nog even noteren. Hebben jullie al een kind? Jazeker. Ja. Een kleine jongen. Wat prachtig, wat prachtig. Wat ja, enig. Ja, heel erg schattig. Gelukkig is hij nu even bij zijn oma natuurlijk, omdat wij gaan trouwen. Dus ze zijn tot nu toe alleen nog maar één kind. Ja, ja, één kind, meneer de burgemeester. Ja, één. Wie weet komen er in de toekomst al meer, hè? Knipoog. Ja, wie weet. Nou, wie toch, weet. Lieverd, toch? Ja, lijkt me leuk. Knipoog, knipoog. Wat prachtig, wat prachtig. Maar alles is nu geregeld. We zijn officieel getrouwd. Dennis en Sarah, het is officieel. Jullie zijn vanaf nu officieel getrouwd. Oh, eindelijk. Geef me nog een kus. Wow. Eindelijk zijn we getrouwd, burgemeester. Wat enig, wat enig. We willen u bedanken voor het helpen en dat soort dingen. Geen we zullen probleem. Nog lang onze familie voortzetten in broek even. Ik wens jullie een heel fijn huwelijk voort. Dank u wel. Dank u wel, burgemeester. Het is huwelijksnacht en huwelijksreis. Nou, dank u wel, meneer wat de burgemeester. Prachtig. Geen probleem. Nou, laten we gaan, Sarah. Heel veel plezier, jullie twee. Mijn oma komt ons natuurlijk elk moment ophalen. Oh eens ja, even met kijken. Kleine Den. Alleen waar is oma? Oh nee! Oh nee! Oh nee! Oh nee! Dat valt allemaal wel mee. Maar je moet een beetje op je oma vertrouwen. Nee.
rijbewijs. Oh, maar je weet toch dat je een rijbewijs moet hebben, hè, om rond te rijden in een auto? Er zit wel een kip in je auto, hè? Langer mijn wielen onder zitten. Maar oma, je bent levensgevaarlijk, oké? Okay? Dat maakt niet uit. Sarah, was dat jouw idee om ons kind met mijn oma mee te geven? Nou, er was niemand anders. Ik wist niet dat ze geen rijbewijs hadden. Jongen, wat ben je ook al groot, hè? Ja, ja, hij wordt echt groot. Gaat heel snel. Dit is mama en weet je wat jouw papa en mama vandaag hebben gedaan, baby Dennis? Ja. Wij zijn getrouwd. Jazeker. Dus dat betekent dat papa en mama voor altijd samen zijn, jochie. Met jou erbij natuurlijk. Alleen binnenkort is het nog een belangrijke dag voor jou. Dan ga je voor het eerst naar het kinderdagverblijf. Oh, ik kan niet wachten. Oh, ik vind het wel spannend hoor. Dan moet ik dan missen. Eindelijk andere vriendjes en vriendinnetjes gaat ontmoeten. Nou, oma, laten we gaan, oké? Okay? Ja, dat is goed. Stop maar in. Geen plaats, lieve schat. Er is wel een kapotte stoel hierbij. Kijk ons nou zitten dan. Als een getrouwd stel achterin. Die gaan we. Oh, laten we gaan hoor. Oh, oh dit was de beste dag ooit. Oh nee. Als je meer avonturen wilt zien van ons, klik dan op een van de video's op het scherm. En als je hebt genoten, klik